Goedemiddag. Dierentolk. Ja. Yvonne. Anne? Niks. Beetje kruikelen mag het niet. Nou ja, een dier... Gezondheid. Wat uit een dierentolk? Wat een dierentolk deed. Je mag ook binnenkomen nou. Ja, mag dat? Ja, Is misschien wat aangenamer. Werd je wel overvallen door 4 puppies, hè? Oh, dan stuur ik die gewoon op Frank af. Ja. Nee, kom maar gewoon binnen. Maar alleen moet kijken dat ze niet goed komen. Oh, kijk. En dit is de man. Oh, dit is de man. Oh, kijk dan. Hallo. Nee. Hallo. Kijk. Oh, hoe leuk is dit? Oh, hoe leuk is dit? Wat is het voor een merk? Een boelmastief. Een boelmastief? Ja. Dat is lang door weer. Laat maar geweer. Ja, met Laat maar geweer. Gewoon door. lichte wegliggingsproblemen. Ze gaat kent ze natuurlijk niet. Maar die puppies, mogen we er aankomen? Ja, tuurlijk. Oh, Kom maar, jongen. Kom eens hier. Ja, de voorst hem niet, hè, dus dat zal niet zijn wat ik toe kom. Niet? Oh, kijk het toch. Hey. Oei, oei, oei. Maar, Ja. een dierentolk. Ja. Betekent dat sticht met die puppies kan sproten? Ja, praten is een groot woord, maar ze zeggen... Ja, ik noem het wel altijd zeggen, maar ik weet dan dingen in mijn kop. Wat deer, als er gaat eens een doen, wat er dan op dat moment denk. Als er een deer het is lekker, je noemt maar het heel simpels. Maar meestal ga ik naar u toe als er een probleem is met de dieren. Oké. En dat we dan gaan zoeken waar het probleem vandaan komt. En wat ze er eventueel aan kunnen doen. Ik ben geen dokter, hè. Ik kan alleen maar zeggen dat en dat vult de dier. En het dier weet ook niet altijd zelf hoe het vandaan komt. Dus ik kan niet altijd een oplossing aanrekenen. Hoe lang wedstrijd dat al? Eigenlijk maar vanaf kind zijnde, want ik was ook een heel raar kind. Vertel Yvonne, wat voor een raar kind wordt ze dan? Wordt ze altijd op zichzelf of zo? Ja, heel erg op mezelf en heel erg bij de dieren. Maar ook als we ergens op bezoek gingen en er waren dieren, ja, dan hoorde ik van alles en dan zag ik van alles. En als ik dat dan zag mama, ik wil het niet weten, ik wil het niet weten. Dus die man die geloofde er niet in? Die vond dat heel raar, heel akelig. Ik kan het me ook wel een ganz klein beetje voorstellen. Ja. Maar hoe werd sticht nou wat op dit moment mama rondvult? Dat is eigenlijk aan de lichaamstaal al te zien, hè? Ja, oké. Dat ze het angstig vindt wat je in de hand hebt. Niet de personen, maar wat je in de hand hebt. Dat ik een van hun jongen. Nee. Nee? Is ze gewend, dat maakt allemaal niks uit. Die zijn heel erg in de hand geweest, dus dat is geen probleem. Ik denk dat ook geen probleem, hè. Dus ik het aan. Ja. Zit ik hier nou aan vast? Is nog één heuvel. Oh, die andere Drie zijn versproken, ja. 3 zijn versproken. Ja, ja. Deze ook? Nee, dit is net versproken, ja. Oh, deze is... Dat gaat naar Zoe. Wist het? De dochter van een vriendin van de man. Oké. Zeg ik het wel heel... Ja, ze vind ik het nog altijd eng. Maar geef me eens een voorbeeld van een dier worstig mensen mee is geholpen. Nou, er zijn heel veel dingen geweest. Maar ik ben de laatste 10 dingen opgeschreven. Dat me gebruiken. Dat komt van de Oekraïne. En daar ben ik geweest voor een paardje. En dat zag tegen mij van, je moest dat gaan opschrijven, want het is zoveel. Nou, een voorbeeld van een heel simpele oplossing. Ik ben in Chinveld geweest bij het peert. Dat peert dorst niet in de stal. Als hem dan uiteindelijk troet hij, dorst er niet meer in, er druk erin. En toen ben ik er gegaan en dat was best wel een duistere stal. En toen gaf het dier aan tot er niet wist wie breed of die opening was. Dus of er zich pijn ging doen. En toen heb ik gezegd, maak 2 strepen aan de zijkant, maak dat wit. Ook aan de andere kant, maak dat wit. Dan kan dat dier bepalen wie breed of dat is. En dan liep zelf erin en eruit. Een simpel voorbeeld. Er zijn dan nog andere voorbeelden dat het dier dus echt gaat heen en dat ze niet weten wat.
En dan, niet allemaal, maar ze... Ja, ja. Ze wijzen me dan waar de pin zit. En dan kan ik zeggen, daar heeft er pin. Maar ik weet niet wat ze hebben. Nou. En dat denk ik, nou heel veel foto's maken. Erachter komt inderdaad dat er het heet. En dan even aan de onderkant van de rug, wat overgeet in het bekken. En daar komt dan een dierenarts of zo Ja, er niet achter? Het is een heel lastige plaats sowieso om te fotograferen. Ze zijn naar een kliniek moeten gaan en die hebben vloeistof ingespoten. Dus wie bij de lui, dat dat zichtbaar wordt. En ja, met alle respect, en een gewone dierenarts zet daar de apparatuur niet veel. Maar dat, ze moeten dan gewoon aan. Ik dan alleen dan dat bloed lekker zeg ik altijd en de rest is er nog. Dus die behandelt niet? Nee. Ik wil dich best een reiki-behandeling geven, maar dan helpt het ook op. Oh, dat doet ze ook nog? Ja, als het nodig is. Slon ik even over. Ja. Hebben dieren zich altijd automatisch bij dich op hun gemaakt gevuld? Dat dieren altijd naar dich toe komen of zo, van vroeger uit? Nou, dat wil ik niet altijd zeggen. Wel dat ze om de heen stond te draaien en dat ze niet weten wie ze zich moeten gedragen. Want Angerlu die maken die bewegingen met de cameraman naar die, ja. Van kom naar mij toe. En ik doe dat net niet. En dan stonden ze echt te peilen. Wat is dat? Wat deed die? En uiteindelijk komen ze dan uit zichzelf. Ik zal ze niet vragen om te komen. Heb je het ook wel eens mis? Ja, beslist. Met een kat en warmend. Jullie zullen het op de televisie wel zien. Die plaatste binnen. En ik weet niet meer precies wat toen was, maar ik ga het helemaal mis. Ik weet niet meer wie jullie hebben. Dus ik ben ook maar een mens? Ja, ja. Beslist. En dan, hoe werkt dat dan? Is het dan no cure, no pay? Nou, ze hebben al betaald. En achteraf eigenlijk kreeg ik een hele boze mail. Maar ja, nu neem ik de eigen val op die van 35 jaar. Zo lang duist ze er wel? Ja. Ja. Ik heb een man daar binnen. Dat is de man van de batterie. Goedemiddag. De man van de? Dat wist ik niet meer, was de zag over de brandmelder. Oh, oké. Hallo. Goeiedag. Goeiedag. Heb je nog eens gekocht? Nee, dat was al besproken. Is dat een zoiets, toch? Oh ja. Maar wel, goddomme. Wil je ook een aantal naar de pers gaan kijken? Of doe het dan? Heb je die ook nog? Ja, ja. Ja. Ja, als dat kan, hoe moeten we dan gaan? Hier, doe Ik ik. kan even door. Pak mijn jas. Oh nee, mijn jas ligt door. Jij ligt van alles op de grond voor de puppies, hè? En je liet er met alles. Dus worden ze de gardien door, allemaal in en twee. Zullen we dit dan even heel lopen? Ja, zullen Ja. we ze even in de box zetten? Kom eens. Een beetje veiliger. Ja. Als van de box zijn. In de box. Kom. Chica. Blijf. Maar zo helpt je die in elkaar. Die hebben allemaal een eigen kleur. Ja, maar ze is ook Ja, ze moet nog geschipt werden. Ik ben zijne. Hoe is die? Hier, eet er geen was hier. Oh. Eet er geen. Oh, daar is de vakantie. Ook wel eens dat luid een bril kwietje, hebben ze hem op de kop. Ja, dat Daar is de vakantie, hè. Ja, mupke. afvieren. Ja. Zullen we dit zo even bij mama zetten dan? Zo. Kijk mama, daar komt er nog een. Zo. Ja, maar zo ken ik dat dan niet mee. Zo ken ik dat dan niet mee. Zo. Zo. Hè? Even een krok zoet, hè? De beert. Oh, kijk. Oh, dit zien echt... dieren zien bij jou Ook in het net vader. kinder. Nou, nee. Eerst de kinderen en dan de dieren, hè? Eerst de kinderen, dan de dieren. Zo weet ik het niet. Ben ik tot een hondje? Oh, kijk. Dit is leuk met die. Ja, met die kap naar voeten daar. Kijk eens, kijken. En ze staan nu binnen omdat alles zo bevroren is. En allemaal lopen ze boeten. Enig.
Dat is Paultje. Dat is van Tjendald. Saartjes van Belg. En Roscoe van Brabant, hè? Ja. Oeh, zet Roscoe. Dat is eng. Enig. Maar die zien... Maar als er met de peertjes iets niet oké is, Ja. dan vult ze dat ook. Oh ja, ja. Maar heeft ze dat nou met alle dieren? Ja. Ja. Neem met een dikke stroomvlieg, ja, wat ze me vroeg dan op de radio. Hè. Oh, waar sticht dat? Ja, dat hoor ik. Oké. Zoiets geeft het niet. Maar heeft ze er zelf nog wel eens van versteld gestoond dat ze bij een bepaald dier, of had ze het niet heeft verwacht, dat ze door ook bij vuls was ze bij dierenvuls? Ja, voor mij is dat al zo lang normaal, hè. Dus, De kiest er zelf niet meer van op. nee, dan moet ik een aanvragen dat ik zeg van... Nou zo geweest, Wel, dat ik eens ergens ben geweest. En dat ik versteld stond wat de dier vertelt. Ja, dat heb ik toch wel al gezegd. Dat ik, dus ik denk van... Ja, vertel eens dan, wat vertelde dat dier op dat moment? Zal ik dat zeggen? Ik hoef geen naam te zeggen, hè. Nee. Dat de man heel erg van lakleer hield. En de vrouw niet. Dat vertelde een dier tegen dich. En dat was een hond? Ja, ja. Aha, dus de man hield van lakleer en de vrouw niet? Ja. Maar wist de vrouw dat van die man? Ja, ja, ja. Oh, oké. Ja, ja, Maar dat soort dingen, Christik, van... ja. Of dat hij misvreemd ging, weet ze het nog? Ja, zeg het. En is dat een... Kijk, want hij kan goed Bels, hè? Ja. Of zee. Ja, Maar spreken die dan ook Vlaams met dich? dierentalen is universeel. Oh, dat is universeel. En dat maakt niet uit, ik heb mijn Belgisch gewoond, dus ik kan nog Belgisch kloppen, hè.